Zo leeg was het hier de afgelopen weken, de afgelopen maanden, dankzij corona. Maar vanaf morgen gaat dat veranderen. Want u bent weer van harte welkom in het Limburgs Museum in Venlo. Voor al onze dingen die we altijd hebben. De vaste tentoonstellingen, de geschiedenis van Limburg, de cultuur van Limburg. Maar we hebben iets bijzonders om te vieren dat we weer open zijn. En om te vieren, te gedenken, dat later dit jaar, 100 jaar geleden, Aad de Haas werd geboren. Een Limburgse kunstenaar die spannende kunst maakte. Zo spannend dat sommige mensen het eigenlijk te spannend vonden. De tentoonstelling gaat morgen pas voor publiek open zijn, maar wij mogen alvast binnen gluren. Kom mee. Dat is Aad de Haas. En dit is directeur Bert Mennings. Hallo. Hallo, Hi. welkom in het Limburgs Museum. Dankjewel. Verboden kunst, waarom verboden? Ja, het werk van Aad de Haas, 100 jaar geleden geboren, is vaak verboden geweest. In de Tweede Wereldoorlog door de Duitsers. Maar ook na de Tweede Wereldoorlog heeft hij heel veel werk ook gemaakt voor de katholieke kerk. En er werd niet altijd in goede aarde ontvangen. En vandaar de titel Verboden kunst. Ja, een beetje dwarse kunst dus. Toch? Zeker dwarse kunst. En hij zocht heel erg de randjes op, zo niet ging over de randjes heen. En wat heel erg centraal in zijn werk staat, is eigenlijk de machtsverhoudingen. De machtsverhoudingen binnen de katholieke kerk ook. Hij was een gelovige man, katholiek. En dat bracht hem soms ook wel eens in de problemen. Maar ook later in zijn leven zocht hij ook wel de randen op binnen eigen relaties, seksuele relaties, de verhoudingen ten opzichte van vrouw. En dat zie je ook terug in zijn werk en dat maakt het ook controversieel. En dusdanig dat het lange tijd niet getoond is en wat we nu wel kunnen laten zien hier in het Limburgs Museum. Een paar hele spannende dingen. Zeker ook hele spannende dingen. Maar wat ik heel interessant vind is dat Aad de Haas heeft veel betekend voor Limburg als kunstenaar. Maar ook dat door zijn werk en de thema's over religie, macht en erotiek, dat ook een beetje een tijdsbeeld geeft van Limburg in de jaren 50 en 60. Toen sprake was van ontkerkelijking, maar ook een lossere, vrije seksuele moraal. En dat zie je terug in zijn werk. Die verandering in de maatschappij, dat zit in zijn werk. En het zat al iets eerder in zijn werk dan dat het in de maatschappij te zien was. Ja, en kunstenaars lopen vaak voorop. En dat geldt ook zeker voor Aad de Haas. Ja, nou is dat niet iets, tenminste zo ziet het er niet uit, wat het Limburgs Museum de afgelopen weken bedacht heeft. Dit lag al in de planning, maar dat morgen het museum weer open gaat en dat dit een cadeautje is voor de mensen die komen, dat lijkt me een heerlijk gevoel. Ja, het is... Ik denk dat mensen ook weer toe zijn om iets weer te gaan zien. En iets te gaan zien in een prettige omgeving. En we leven natuurlijk nu in een andere tijd. We hebben natuurlijk heel veel maatregelen getroffen om ervoor te zorgen dat mensen in alle rust en ook in alle ruimte op een prettige manier, ook een veilige manier, weer kunnen genieten van kunst. Kun je daar wat over vertellen? Want ik merk, ik vind het nu al lastig om 1,5 meter bij je vandaan te blijven. Ik moet er steeds aan denken. Zeker, ja, maar wat voor maatregelen neemt het museum? Nou, het belangrijkste maatregel is om ervoor te kunnen zorgen dat iedereen in rust en ruimte weer kan genieten van kunst. Is dat we vragen aan iedereen om een kaartje te reserveren vooraf. Zodat we ook kunnen garanderen dat niet te veel mensen op één plek zijn. Dus dat iedereen die komt in alle rust en ruimte gewoon die tentoonstelling kan bezoeken. Dus we hebben een capaciteit per half uur. Dus men kan per half uur een kaart reserveren. En het museum is ruim, het is groot, dus er is plek voor veel. Ja, mag je dan maar een half uur hier op de zaal blijven? Nee hoor, de entree is per half uur en daarna is de tijdsuur vrij om in alle rust en van de kunst te genieten. Ja, en dat reserveren, begreep ik, dat moet je wel op voorhand online doen. Hè? Even naar de website. Conform alle richtlijnen is dat mensen vragen om vooraf te reserveren. En dat kan via limburgsmuseum.nl. Ja. En dan hier jezelf een beetje in de gaten houden en dan komt het vanzelf. Ja, we zijn toch inmiddels al wel gewoon. Hoewel het natuurlijk is om dicht in elkaar toe te gaan. Maar het zit al behoorlijk ingesleten in het gedrag van velen. Om gewoon wat afstand te houden, vaker je handen te wassen. En zo komen de crisis wel door. Laatste vraag daarover. Hoe waren die afgelopen weken, maanden voor jou als directeur? Nou, heel raar, want je wilt gewoon open zijn. Je wilt gewoon iedereen kunnen ontvangen in je museum. Dus we zijn heel blij dat we gewoon morgen weer open kunnen. En we zijn 6 dagen per week open, dus iedereen is van harte welkom. Ja. Wij krijgen alvast een voorproefje. Ja. We zullen niet alles bekijken. Hier staat heel groot, ook daar zag ik het staan, het woord Rotterdam. Ja, hij heeft eigenlijk zijn hele werkzame leven in Limburg doorgebracht, maar hij is geboren Rotterdammer. En hier zie je een werk, wat heel erg lijkt op het werk in de kerk Waalwieler. Maar dit is de Erasmusbrug, waar hij vandaan komt. Maar eigenlijk is hij in de Tweede Wereldoorlog in 1944 al naar Limburg gekomen en daar heeft hij tot zijn dood gewoond en gewerkt. Hij zat gevangen in 1944, hij is gevlucht eigenlijk voor de Duitsers, ondergedoken in Zuid-Limburg? Zeker, want zijn werk werd verboden door de Duitsers en hij werd gevangen gezet. En hij is gevlucht en hij is naar Limburg gekomen en daar heeft hij tot zijn dood gewoond en
en gewerkt. Hij heeft dus langer in Limburg gewoond en gewerkt dan in Rotterdam. Voor de Ja, want hij is helaas niet zo heel oud geworden. Dus we vieren nu dat hij 100 jaar geleden geboren is. Maar het is al bijna weer 50 jaar geleden dat hij gestorven is. Ja. Dus eigenlijk een hele korte tijd heeft hij heel veel gemaakt. Deze tentoonstelling maakt deel uit van een serie. Ja. Een andere tentoonstelling zal te zien zijn in Rotterdam. Klopt, in het Chabot Museum. Dat is in het voorjaar 2021. Dat zal even denken. Maar in het najaar gaat er een tentoonstelling gewijd aan ATH's open in Schunck in Heerlen. Dus een estafette van 3-tal tentoonstellingen die iedereen kan gaan bezoeken. Ja, het is dus geen Rotterdamse kunstenaar, het is een Limburgse Het is kunstenaar. een Limburgse kunstenaar. Ja, en dat bewijst volgens mij de gedeputeerde, want die staat daar al te kijken naar de typisch Limburgse kunst die ATH's ook zeker gemaakt heeft. Ik bedoel, ik zit in een kloon, dan ja, veel Limburgser wordt het niet, meneer de gedeputeerde. Nee, dat klopt, ja. Eigenlijk is het wel, ik vind dat een heel bijzonder werk om te zien. Want je zou bijna kunnen zeggen, als wij komend jaar met de carnaval dit als de carnavalsposter zouden kiezen, wat zou kunnen, dan hangt natuurlijk heel Limburg aan de telefoon. Ja, maar de Kiekse Zoor, wordt er dan gezegd. En eigenlijk geeft het heel goed weer hoe hij was. Hij had wel een verbinding met Limburg. Absoluut. En ook met volksgeloof. En met wat er gebeurde. Kermissen, carnaval en noem maar op. Maar tegelijkertijd was hij ook depressief. En vond hij het ingewikkeld hier allemaal. En was hij zich boos aan het maken over een heleboel dingen. Dus nou ja, die verbinding. Ja. Hoe hij is en was. En hoe hij Limburg beleefde. Dat zit in dat hele typische schilderij. Want voor de goede orde, dit en ook het schilderij wat daarboven hangt, is een zelfportret. Dit is ATH's. Ja, hij heeft zichzelf als kloon, Ja. als weinig vrolijke clown getekend. Ja, precies. Geen een vrolijke Willem. En dat kwam natuurlijk ook door de kritiek die hij kreeg. Ja, Veel van zijn werk, zeker het religieuze werk, kreeg kritiek van de kerk. Dat greep hem aan, want hij was een diepgelovig man. Ja, eigenlijk tot eind jaren 60 werd hij heel vaak verguisd. Omdat mensen het niet begrijpen. Omdat het niet gezien werd als traditionele katholieke kunst. Als je kijkt in Limburg, heel veel oudere kerken en zo. De kunst die daar is en de inrichting is natuurlijk heel veel traditioneel. Fantastisch werk van Pierre Cuypers en dergelijke. Dus allemaal dingen die wij kenden. En toen kwam Aad de Haas. Ja, en die maakte natuurlijk totaal andere kunst. En voor degenen die het kerkje in Waalbieler kennen, wat hij helemaal van binnen heeft ingericht en heeft geschilderd. Dat is ook waar ik zelf Aad de Haas eigenlijk als kunstenaar voor de eerste keer zag, tenminste zijn kunst. En ik moet zeggen, dat is voor mij een van de meest indrukwekkende werken die ik ken. Sowieso, want het is zo mooi gemaakt en zo bijzonder en zo apart dat je daar kunstwerken ziet en de muren en zeg maar het altaar, alles is in zijn stijl geverfd. Nou, en de kleuren, uniek. En ja, je moet het gezien hebben. Kunt u zich voorstellen dat er een tijd was dat mensen dat chockerend vonden? Ja. Dat het weer naar buiten moest worden gedragen omdat mensen het niet wilden? Wat daar... Ja, ik denk dat er nou nog mensen zijn die zeggen van ja, dat kan die Cuypers wel zeggen. Maar en ook het zien vind ik niks, Nee. tuurlijk. Nee. Maar toen er was kritiek op van het lijken wel afgestropte konijnen of zoiets. Waar het vel vanaf is, die mensen, die weer hele vage beelden. Maar ja, ik vind het ongelooflijk mooi. Ja. En je moet het echt gezien hebben om, denk ik, ook Limburg in zijn tijd te begrijpen. En ook te begrijpen hoe dat een kunstenaar, een Hollander, die hier naartoe komt, die hier iets moois maakt, iets bijzonders brengt. Ja, hoe die hier heeft moeten vechten en op ellende heeft moeten maken. En als je het nou ziet en je kijkt goed en je stelt je hart en je hoofd daarvoor open, ja, dan moet je eigenlijk wel snappen van, daar is veel van te leren, ook voor vandaag. Ja, er zijn natuurlijk gedeputeerden die moeten van zoveel dingen iets weten dat ze voor zo'n gesprekje dan op Wikipedia moeten kijken waar het over gaat. Maar dat geldt in dit geval niet voor u en ATH's. Dit raakt u echt persoonlijk. Ja, zeker. Heel mooi. Heel erg mooi. Nee, dat hoef ik niet voor te Wikipedia. Morgen komt er weer publiek. Ja, gelukkig. Dat moet ook een opluchting zijn voor de gedeputeerde cultuur. Ja, natuurlijk. Iedereen er wordt natuurlijk heel veel gesproken over het overeind houden met hulp van de gemeente, provincie, het Rijk, van de cultuursector. Maar het is natuurlijk maar één manier om het echt overeind te houden. En dat is dat iedereen vanaf morgen weer de fiets, de auto, de bus, de trein met alle voorzorgsmaatregelen pakt en naar de musea gaat. Want er is natuurlijk heel veel te zien. Ik ga morgen zelf naar 3 musea. Gewoon ook om te laten zien aan iedereen. Ga er naartoe, want er is zoveel bijzonders te zien in Limburg. Daar hoef je ook echt niet voor naar Florence of naar
een of ander oord in Turkije. Integendeel, hier is heel veel te zien, wat heel veel mensen ook nog niet kennen. Denk er wel even aan om van tevoren een timeslotje te reserveren, anders komt u niet binnen hier. Ja, dat is goed, maar weet je, als je hier buiten staat, lijkt me, en je gaat dan nog even... Dan kun je op de telefoon ook gewoon reserveren. Ja, zeg dat lijkt me over een ook. half uurtje Ik binnen. geloof niet dat de directeur het zo mag vertellen, maar ik doe het toch maar even. Ja. Geniet nog even van het stadsbeeld op Maastricht, want dat hangt er ook. En dan spreek ik u zo meteen, dan ga ik u vragen om de tentoonstelling dan ook min of meer officieel te openen. Graag. Oké? Dank je. Neem ik de mensen mee naar Marieke. Marieke staat daar. Hallo Marieke. Ja, dit is werk van Aad de Haas. Ja. En niet zomaar werk, want het zit nog vast. Kun je zien, kijk, het zit Ja. nog vast aan muren. Aan de muur. Wat is het, baksteen? Of Ja, dit is baksteen. Een stukje baksteen en een stukje beton. Dit zijn 3 indrukwekkende werken uit het gemeentehuis in Landgraaf. En weten ze in Landgraaf dat jij dat mee hebt genomen? Ja, dat weten ze. Deze kan ik niet zomaar op mijn rug meenemen hier naartoe. Nee, deze werken maken een onderdeel uit van de kruisweg van Christus van 14 delen. En wij hebben hier nou 3 gelukkig in bruikleen kunnen krijgen. En van origine komen deze uit het ziekenhuis in Heerlen. Ja, daar had hij ze gemaakt, heb ik begrepen, voor de kapel. Ja, klopt. En dat was eigenlijk 10 jaar nadat hij iets soortgelijks gemaakt had voor Ja. die kerk in Waalwijk, waar we Ja. de Koopmansstof hadden. Hè? Ja, en dat heeft hem toch best wel getraumatiseerd, die ervaring. Daarom heeft hij er ook heel lang over na moeten denken om deze monumentale christelijke of katholieke opdracht te krijgen. En dat moet u nog even uitleggen, want dat trauma kwam omdat mensen kritiek hadden. Ja. En uiteindelijk zelfs het Vaticaan. En toen heeft het Ja. bisdom gezegd, het moet er weer uit. Het heeft Ja. het zelf de kerk uitgedaan. Ja, en met zijn dramatische wijze dat hij ook wel kon zijn, heeft hij het op Goede Vrijdag toen verwijderd. En gelukkig is het weer terug te zien in de kerk. Ja, dat gold hier niet voor. Dit is blijven hangen. Deze is blijven hangen totdat het ziekenhuis neerging. En er was heel veel kritiek uit heel Nederland. En gelukkig was er een hele slimme aannemer die toen bedacht heeft om deze werken uit de muur te bikken en te bewaren. Want de slopers stonden al klaar. Het Ja, ziekenhuis ze waren al stond bezig. Ze Ja. waren al bezig. En uiteindelijk is het beland in Landgraaf. In de En gemeente nu Landgraaf. hier. Ja, Hoe gaat dat dan? Want het wordt ingepakt. En ja dat met de pakt- kunsttransport. Want ze zijn nogal zwaar. 2 van 200 kilo en eentje van 300 kilo. Dus met een officieel kunsttransport komt het hier naartoe en wordt het gemonteerd. Ja, van veraf lijkt het heel vrolijk. Carnavalskleuren, Ja, een zonnetje. klopt. Maar van dichtbij wordt het wrang. Ja, je ziet dat dat is iets wat Aad de Haas wel vaker deed. Hij zijn eigen ervaring uit het leven, als het hier gaat over de Tweede Wereldoorlog, verwerkte in de verhalen in de lijdensweg van Jezus. En je ziet hier bij het eerste beeld zie je bijvoorbeeld niet de Romeinen die Jezus aan het kruis geven, maar Duitse soldaten. Ja. En zijn eigen ervaring. Ik begreep dat hij zichzelf ook wel eens bij een kruiswegstatie, want hij heeft dat vaker gedaan. Ja. Dat hij zich dan zelf in het publiek tekende. hè, Dat hij Ja, deel werd precies. van de scène. Hij werkt heel erg biografisch. Ja. Religie, grote rol in zijn Ja. leven. Dit is een grote religieuze opdracht. Hij deed dat niet alleen in opdracht. Nee. Religie zit altijd in zijn werk, Ja. zeker in zijn vroege werk. Maar de andere kant, dat andere belangrijke thema in zijn werk. Het erotische werk. En dat kwam echt in de jaren 60. Jaren 60, 70 liet hij echt het religieuze helemaal los. Hij heeft toen ook afstand gedaan van de bisdom in Roermond. En wij hebben nu de unieke 9 schetsboeken, wat in de laatste fase van zijn leven zijn erotische werk laten zien. Oh, je begint ineens heel stiekem te Ja, lachen. Maar ga je die met me 9 mee? Ja, die 9 schetsboeken wil Ja. ik wel zien. En die erotiek zat eerst dus verstopt in de religieuze kunst. Klopt. Hij combineerde die thema's. Hij al combineerde lang. die thema's en hij zag de vrouw echt als verleider daarin. Dus dat zie je ook in de tentoonstelling heel vaak terug. Maar op een gegeven moment laat hij dat religieuze echt helemaal los. En dan gaat het erotische werk spreken. Ja, dan krijg je dit. Dan krijg je een tunnel. Daar kun je dus als bezoeker in. Hè. Dan kun je discreet terugtrekken in Ja. de tunnel met mooie rode bekleding. Kun je even alleen zijn met de werken van Aad? Ja, jij gebruikt het woord erotiek. Maar Ja. als de camera nu naar links of naar rechts zou zwenken, dan zou je kunnen zeggen... Ja, dit gaat misschien wat verder dan erotiek. Ja, het zijn echt de oerdriften van Aad de Haas die hij hier laat zien. Een machtsverhouding tussen man en vrouw. En ja, die machtsverhouding pakt dan uit in het voordeel van de man, als ik het zo bekijk. Op dit moment, ja. In deze tekeningen van Aad de Haas wel. Ja, want het zijn tekeningen. Ja, klopt. Schetsmatig, vlot gemaakt, lijkt het wel. Ja, vluchtig. Die komen uit die schetsboeken. Deze komen uit de schetsboeken. Deze zaten er los bij, maar je ziet ze erbij. Ja. Ook met schriften van Aad de Haas, citaten erbij. En we hebben nog 9 schetsboeken die in staan. Ja, helemaal bij elkaar zitten. Ja, wat we nu bijna niet gezien hebben, we hebben schilderwerk gezien, we hebben die muurschilderingen gezien, Heel we veel- zien nu die schetsen. Maar lino's, hè, een ander ding waar hij Ja. heel erg mee bezig was, zien we niet. Misschien kun je daar wat over vertellen. De lino's, dat zijn toch een van zijn
favoriete technieken die hij gebruikt heeft. En vooral, dat is ontstaan op de Kunstacademie in Rotterdam. En dat is eigenlijk zijn hele kunstenaarsleven doorgegaan. Hij heeft dat op een gegeven moment losgelaten en toen is hij echt wel gaan schetsen. En dat lino's, dan snij je iets uit een plaat linoleum. En dan druk je het af. Ja, dan stop je er inkt Ja, op. inkt en dan druk je hem. En dan krijg je wel dan krijg je dit soort dingen, zwart-wit. Maar dit is dan een tekening, maar zoiets is het dan. Ja, klopt. Ja. Dat is weer heel kleurrijk daar trouwens. Eentje naar links. Kijk, kan ook. Hè? Erotiek en kleur. Ik las een citaat daar, toen ik binnenkwam, dat ATH zelf eigenlijk niet zo graag zou willen dat wij hier nu naar keken. Ja. Dat moet je even uitleggen. Het citaat is inderdaad van als ze dit vinden, dan hakken ze mijn kop eraf. En dat heeft hij gezegd tegen zijn dochter op het moment dat hij de 9 schetsboeken aan haar gaf. Maar dat heeft een beetje, kan je het terugredeneren naar de angst voor afwijzing. En hij maakte dit ook voor zijn eigen lol, voor zijn eigen plezier. Om het te maken en daarna misschien nog eens door te bladeren en daarvan Wie weet. te genieten. Ja. Wellicht. Maar hij zei dus van, dit mag eigenlijk niet uitlekken, terwijl hij het aan zijn dochter... En nu is het gewoon te zien in het Limburgs Museum. Ja, is dat moreel wel verantwoord, Marieke? Ja, want het maakt een onderdeel uit van het gehele oeuvre van ATH's. En het laat zien wie ATH's ook als kunstenaar en mens was. En nu in het 100 jaar ATH's-jaar is het ook goed om ATH's in al zijn facetten te laten zien aan het publiek. Ja, hier staan nog schetsboeken. Klopt. Die nog Intact zijn. onaangetast zijn. Klopt. Kun je bladeren. Nou, het lastige lijkt me bij een schilderij van een kunstenaar. Er staat vaak een datum bij. Ja. Of je kunt het op de een of andere manier plaatsen in de context van zijn ander werk. Dat is hier niet. Dit zijn vluchtige schetsen. We hebben geen flauw idee van wanneer ze gemaakt zijn. Nou, we hebben dus het geluk dat op de achterkant van een van de schetsboeken de Toto-uitslagen staan. Van die week. Van die week, dus we kunnen het helemaal terug Ja, redeneren. kijk. Ja, Wat tot heeft PSV zondag. gemaakt? Ja, PSV heeft, weet ik niet. Maar het is zondag 18 maart 1970. Dus op dat moment weten we dat hij in ieder geval dat schetsboek in zijn handen had. Ja, en dit is dus het laatste, want hij is in 72 overleden. Ja, het is het laatste wat hij gemaakt heeft eigenlijk. Ja. Het is de laatste fase uit zijn leven. Het is ook mooi om dat als laatste in de tentoonstelling te laten zien. Dus je moet het tunneltje bewaren. Ja, je laat je echtgenoot of je echtgenote dan bij de vrolijke kloon staan. Kan. En dan kom je hier zelf zo. Maar je kan er ook samen van genieten. Je kunt er zeker samen van genieten. Dankjewel Marieke. Fijne tentoonstelling gewenst. Dankjewel. En dan kun je misschien ook genieten, tenminste ik weet niet of je daar dan elke dag ook zit. Maar hier om het hoekje, kijk hier. Stef Klasses, hé! Hey. Stef Klasses, dames en heren. Ja. Beste singer-songwriter van Nederland. En bijna de Voice van Nederland, tweede geworden. Ja. Uit de regio hier. En een museumbeest, al zeg ik het zelf, toch? Ja, nou ja, ik ben hier eerder geweest. Ja. Wat heb je hier laatst gedaan? Vanuit de Nationale Museumweek heb ik aan de hand van Tekens van Vrijheid, de expositie, heb ik een liedje geschreven. Sing It Out, heet dat volgens mij? Sing It Out, ja, heel goed. Ja. Ga je dat hier nou ook doen? Ja, nu, ja. Want ben je al in de tunnel geweest om je te laten inspireren? Ik ben in de tunnel geweest, ja. Of daar liedje uitkomen, dat is een tweede, maar ja. Gewetensvraag, kende jij ATH's al? Had je iets met het werk? Nee. Ik ben eerlijk gezegd ook niet super bekend met de kunst, zeg maar. En ik ben wel eens, weet je wel, je gaat wel eens bij een museum langs. Maar echt de kunstenaar, zeg maar, ja, dat is ook net zoals met sommige artiesten, daar ken je de liedjes van, maar dan ken je de naam niet van de artiest. En dit is een beetje hetzelfde. Maar dan ben ik wel heel benieuwd wat jij dan ziet als je hier, want je hebt wel rondgedwaald. Wat is jouw eerste indruk? Nou, ik vind het heel indrukwekkend om te zien. Sowieso dat hij zichzelf opnieuw heeft uitgevonden, zeg maar, steeds. Je ziet steeds verandering in zijn werk. Naarmate, zeker in de tunnel, zeg maar, dat is een heel groot contrastverschil met wat hij eerst maakte. En ik denk dat je dat als artiest zijnde zelf ook wil. Jezelf steeds opnieuw uitvinden. En lukt dat? Want je moet ook meteen gedienstig zijn aan het publiek. Zeker als je met zoiets meedoet als The Voice. Als iedereen een bepaalde verwachting van je heeft. Ja, precies. Nou ja, ik doe wel graag gewoon wat ik zelf wil. En ik denk dat je altijd wel een beetje water bij de wijn doet. Als je muziek maakt. Ja. Zit je hier nou elke dag gedurende de tentoonstelling? Voor zover ik weet niet. Nog niet. Ik heb het niet geboekt. Wat ga je zingen? Sing It Out. Dat liedje? Ja. Oké, daar komt hij. Dames en heren. Stef Klasses met Sing It Out. If you told me I could write a song that I'm not free to sing another melody, you were taking the breath out of my lungs. And if you gave me the words I had to speak, that I'm not free, the man that I was born to be, you were taking the breath out of my lungs. And if
can't see the colors in the light. Open your eyes. Even though it's dark, this is our time. We'll raise our voices loud. We're gonna sing it out. Oh, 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 oh. And even when times are hard, this I know. We'll raise our voices loud. We're gonna sing it out. Oh, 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 oh. And if you told me to paint only what you see, that I'm not free, the man that I was born to be, you were taking the breath out of my lungs. And if you'd only open your eyes, if you can't see the colors in the light, open your eyes. Even when it's dark, this is our time. We'll raise our voices loud. We're gonna sing it out. Oh, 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 oh. And even when times are hard, this I know. We'll raise our voices loud. We're gonna sing it out. Oh, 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 oh. We're gonna sing it out. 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 Even when it's dark, this is our time. We'll raise our voices loud. We're gonna sing it out. Oh, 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 oh. And even when times are hard, this I know. We'll raise our voices loud. We're gonna sing it out. Oh, oh, oh. We're gonna sing it out. Oh, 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 oh. Wat een voice, Stef. Dankjewel. Dankjewel. Prachtig. Ja, nou ja, dit heeft u dus al gemist. Ik krijg het ook niet meer terug, want hij zit hier niet elke dag. Maar de rest is vanaf morgen toegankelijk. Tenminste, als deze tentoonstelling officieel geopend is. Gelukkig is de gedeputeerde van Cultuur, Ger Koopmans, in de buurt. Meneer de gedeputeerde, kunt u even komen? En dan stel ik voor dat het niet alleen de opening is van de tentoonstelling, maar de heropening van het museum. Ik heb hier een non-descripte deur. Misschien zou die dan symbolisch geopend kunnen worden met een woordje erbij. Ja, Meneer Koopmans? Zeker, vanaf 1 juni mag het weer. Het Limburgs Museum, Limburgs trots. Of je de geschiedenis van Limburg wilt zien, je wilt het heden zien, je wilt prachtige kunst zien van Aade Haas. Of na een aantal weken thuis opgesloten, je wil een klein beetje seksuele opwinding. Dan kun je hier prachtige werken van Aade Haas zien. Welkom weer allemaal in het Limburgs Museum in Venlo. En daarmee is het seizoen weer geopend. Yes, yes, yes. Nou, allemaal naar www.limburgsmuseum.nl. Reserveer dat tijdslot. En dan zien we u hier heel graag terug. Tot morgen, meneer Koopmans, in het Limburgs Museum. Hoi.